Sommige mensen eten wie dan net. Ik denk die lijf met een loeken. Kom met een steltje aan een pornoboeken. Johannes! Johannes, wat is dat? Wat ik je doe? Het roept je nou als de pil in de broek. Stiet er doorheen, die enorme bout. Toen is de enige die er zal stanken jou. Johannes is een duidelijk weer. Levensgevaarlijk en de branden vergeet. We mogen ons zin over niet pakken. Het mag je net doen, hier is niet vragen. Het werd je dus jongen en vrouw. 2000 wiel, nobody knows. Wieltjes zien en vergeet te linken. Maar nou de neus in de rook is het zieken.